Ilke Bakker uit Dokkum is tot nu toe de oudste inwoner van Friesland ooit. Hij is ook de oudste Nederlander en de oudste in de hele Benelux. Tijd dus voor een feestje. En dat gebeurt een dag voor zijn officiële 109e verjaardag bij zijn jongste zoon Jan in Dokkum. De burgemeester komt even langs om de oudste inwoner van zijn gemeente te feliciteren. Hoe bijzonder is dit nou? Ja, het is heel bijzonder omdat dit een 109-jarige man is die zelfstandig woont in Dokkum. En nu bij zijn zoon koffie drinkt met al zijn familie en volledig erbij is en geniet. En hij zich heel bewust is van zijn gezondheid en van zijn voorrecht. Ja, dat heb ik nou nooit meegemaakt in 38 jaar burgemeesterschap. Hier van 109 die het nog zelfstandig wennet. Dat mogen wij alle jaar wensen en met zo'n zoens en zo'n gevoel van dat er in de omjouwing is, wat er zich thuis viel. Hoe is het nou om de oudste van Nederland te zijn? Ja, er ging erg in. Had je maar zo'n willen, dan ga je er werkelijk geen erg in. Wat vind je nou het lekkerst om te eten? Nou, een normaal eten van bol en breien, een stukje cheese, een stukje spek, alles normaal. Ja, ga niks bijzonders. Nee. En ik hoop dat er geen trots hebben recht naar mij toe. En dan in dezelfde gezondheid en met dezelfde levensvreugde die Open nog altijd had. Maar om zijn ouderheid te hebben is voor mij een eer. En het is geweldig, wij vertroetelen hem. Mijn vrouw is van Costa-Ricaanse afkomst. Dus daar is de vader in het gezin is natuurlijk de spil in het leven. En dat zetten wij wat trouw. Dus wij hellen hem haast elke dag op. Die paken is nou 109 geworden. Ja. Maar er zit nog wat in het vet. Nou, opa die heeft vroeger al beloofd, toen ik nog een jaartje of 6, 7 was, dat hij 110 zou worden. Dus daar gaan we ook gewoon voor. Een belofte maakt schuld, dus dat gaan we doen. Is er nog wat jou nog wel eens een keer kwaal willen? Nou, dat zou ik net weten, hè. Verrassend dichtbij. RTV NO.